Juli de 25e. Ronald Cornelsen van Arburg, Manitoba. 2 Korinthe, 8 kapitel, de 9e vers, die zegt, je zendt met onze Herrn Jezus Christus zijn genade bekend. Wanneer hij ook rijk weer, wordt hij toch om junthalven, dat je der zijn oormoed kunnen rijk worden. We kijken het laatste pot van dit vers van de eeuw, en we zijn hier in bijspel. Jezus weer de rijk. Maar hij wordt om ons halven. En de oorzaak dat hij wordt om ons halven weer, omdat we der zijn oormoed kunnen rijk worden. Ik blijf aan wie aan Jezus zijn rijk zijn denken. Dan gaan onze gedanken naar de tijd als hij in hemel wonen deed, bij hem hemelse Vader en in de heerlijkheid Gottes. En dan als hij arm wordt, dan denken we aan dat hij op de eerd wordt en leidt zich om snel en neemt op zich de zin en sterf. Dat wordt zo arm zijn als hij kunnen zijn geworden. Dit zegt hij, dit deed hij omdat we der zijn armoed kunnen rijk worden. Bianca die van de een vrouw te stellen. En ik wens u dat zijn die gedanken door een antwoord te merken. En dat is, wanneer die van de weer vraagt, best u rijk? Wat woest u en die antwoord hebben? Of wat moet die daar hem zijn gaan? Wanneer weer vraagt, best u rijk? Of zendt je rijke lied? De thema van rijk zijn, dat is een ding wat zeer veel mensen, en dat ze wel drijven dat, die willen nog maar rijk worden. Ze wensen ze weer rijk. Veel velen zo, ze zijn niet rijk. We meten ons op een andere weg, wij rijk zijn. Eentje van ons, die zei ons dat vielleicht veel meer aanstellen, dat we zijn niet rijke lied. Indirect leven we onze kinderen en onze familie, dat vielleicht dat we zijn niet rijk. Nogmaals worden we sogar zo weit gaan als dat we zeggen, oh Jan zijn de rijke lied. Dat zijn de rijke lied, maar we zijn maar wie. En we merken en we leren onze kinderen geloven dat we zijn niet rijk. Of vielleicht sogar manchmal worden we zeggen, we zijn maar arme lied. Hier zegt het nu wel klaar, dat Jezus wordt aan ons halven arm, dat jeder zijn armoed kunnen rijk worden. Dit wordt een plan wat God en Jezus en de Heilige Geest op im Himmel houden. En wanneer we dit maar voor ganz persoonlijk nemen, kunnen we dan niet zeggen dat God zijn plan wordt, door Jezus Christus, dat ik en du worden rijk worden. Bianca had ons een klein beetje op de gedanken te lenken, wanneer Jezus en God den plan houden dat du en ik worden rijk worden, wat we dat dan laten? Als die plan al vorig geworden aan ons, hebben we al zijn we rijker geworden, nadat dat we Jezus hebben geleerd. Oder schafft das plan in ons irgendwo nog niet geraakt. Gottes kinderen hebben die grote vrijheid in het leven, dat die kunnen rijk worden. En manchmal namen we dat ene als een beetje rijk, de andere als zeer rijk. Maar dat beschrijven we einfach bloß, wat een mens ene deed. Maar Jezus Christus in de genade schafft ook nog zijn staat en in je motor, dat eentje van ons, we hebben veel daarvan, en de andere heeft maar weinig daarvan. En op dat is klaar te weten dat het Jezus en God zijn willen, dat we worden veel daarvan hebben, we worden rijk zijn. En wat ik eruit neem en dit bijspel, en dit vers is, dat wanneer we aan onze kampen worden aankomen, en deze wereld, hoe we unbedingt alle worden zijn, dan worden we rijk zijn. En dat moet zijn als een rijke mens, wat veel geld heeft. En dan komen maar eenmaal schwierigheden. Een of ander ding vangt om te troubelen, twee te gaan. Hij moet verrassen kijken om zich weer durchvingen. Wanneer een rijke man, zo we dat beleven dat, dem schijnt het niet schwierig, wenn die nu zijn fop en die neemt het geld eruit en die kan zich dadurch helpen, wenn hij is rijk. Dat is wat we worden geld rijk noemen.
Aber wer door rijk is en God zijn genade, die komt van een inkomst en de nächste nemen. En die jet aan ware naar God zijn kracht. En neemt de kracht en voort deurs. En wanneer het waren komt heeft, dan jet hij de ware naar die 12 en neemt kracht en voort ware deurs. Dit is werkelijk rijk geworden te zijn. Dit is hoe we God op ons ere doen, wanneer hij dat zet, dat we niet nemen van zijn genade en zijn rijk en wandelen die allemaal waren aan. De vrouw van jou, hast du dat klaar dat u rijk bent? Of best u irgendwo nog niet bij de rijkheid genade gekomen? Dan werden we doorheen komen.